Waarom een festival over de Brommel, ja, de Twambaai, de Braam, zodat de mensen kunnen kennen? Omdat ik vind dat er veel te weinig aandacht is voor het landschap van de Noordelijke Friese Wouden. En toen dacht ik van de bramen, die groeien overal in de Elzensingels en in de houtwallen. Nou, dat is een hele mooie manier om meer aandacht te trekken. Want als je bramen plukt, dan sta je met je neus in de Elzensingels en in de houtwallen. Elzensingels en houtwallen. Waar kan dus het beste de eerste Twambaaien uit de Wouden in ontvangst nemen? Elske de Waal. Elske? Ja. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik hoop dat ze die smijtje mee. Oh, ik denk het al. En ik hoop dat die nog vaak weer omsjoggen in de Wouden. Ja, En misschien hier ook wel hier achter om een twam bij ziekje. De oudste naam van Brommel is Twambaai. Daarom heet het een Brommelfestival, maar de Brommel als symbool van de Noordelijke Friese Wouden. Maar het is net zo dat de Brommel bedriegen wordt. Nee, zeker niet. Maar het landschap op zich, dat is nog best wel moeilijk om dat goed in stand te houden. Want waar wij nou staan, daar komt de centrale aas, hè? Ja, klopt. In kwarten verschijnt het resultaat van wetenschappelijk onderzoek in een botanisch tijdschrift. Het gebied is uniek in Nederland. De bramen zijn aspectbepalend hier en we hebben dat dus bekeken en er kwamen er dus heel veel nieuwe soorten uit. Ook algemene soorten natuurlijk, maar totaal zetten we hier bijna op zo'n 25 soorten. Ja. Dus, oh, de braam is niet een braam, zeg maar. Een braam is niet een braam, nee. Er zijn allerlei verschillen wat een braam tot een aparte soort brengt. Het meest bijzondere aan bramen is dat ze dus vruchten kunnen vormen zonder bevruchting. Ze kunnen dus zichzelf klonen. En zo zijn er dus verschillende soorten ontstaan. De jam kennen we, wat kennen we er meer mee met die Brommel? Ik vind zelf bijvoorbeeld heel erg lekker bramen op rum zetten. Een heerlijk likeurtje is dat, zalig. Toetjes. Ik heb een prachtige taart gemaakt. En zelfs ook hartige dingen. Een heerlijke vleessaus. De bramenjachtsaus. Ja, zoiets. Ja, klopt. Na wieke sneur stellen boeren uit de buurt handelen voor het zieken naar Brommels en er binnen tal van festiviteiten.